De wedstrijd begon dramatisch voor Cambuur. Na exact 1 minuut en 3 seconden luidt de bal al achter keeper Telgenkamp als hier Schreus Vosselman steenlid. En de 1-0 voor de ploeg uit Maastricht al op het boord zet. Het paask is van Van Hiefte. Vosselman komt te let en Schreus passeert Telgenkamp. 1 minuut en 3 seconden hier de ploeg uit Maastricht ervoor nodig om op vastsprong te komen. Hier het mooie paasje van El Macrini op Hemmen. En die wordt toch echt wel verspakt door Kjell Knops, de centrale verdediger van MVV. Dat is hier heel goed te zien. Dit hier gewoon een penalty wezen matten van de Ljouters. Maar skiertsjochter Jeroen Sanders uit Doetinchem die wil er helemaal niks van weten. En dus beeldt het 1-0 van de ploeg uit Maastricht. Dit is een hele matige uittrap van keeper Telgenkamp. Wordt opvangen door Smeets. Die kan dan pasen en daar komt het de baltje op Veldmaten. Die vindt eerst nog Telgenkamp op zijn waai, maar kan hem dan inzitten. En na 13 minuten steert Cambuur achter met 2-0. Hele matige uittrap van de keeper, hier er vaker. Ja, beziek het hier nog redding te brengen, maar Veldmaten scoort 2-0. Hier is de voorzet van Melvin de Leeuw. En dan zit hij weer. Michiel Hemmen. Wetterplak, zijn jongende seizoenstreffer voor Cambuur. En hij brengt de Ljouters weer om in de wedstrijd in de 26e minuut. De voorzet is leeg. De spits van Cambuur is Knops de Rapport. En maakt het de 2-1. En hier de 2-2 maatje kennen als net Bram Castro, de keeper van MVV, heel goed redding brengt. En zo kreeg Cambuur een protte kansen. In de tweede helft met een werfvoorzet van de Leeuw. Op de holle van Rozen. Het handje er nog gewoon van keeper Castro. En de bal belandt op de latten. Kansen. Maar Cambuur wist ze dus net te benutten. De uitbraak dan van MVV via Rutjes. Die krijgt hier een knal van Mohamed El Macrini. En die zucht ogenblikkelijk reert van skiertsjochter Sanders. En er is wat te zeggen voor de beslissing van de skiertsjochter. Jammer. Leiden balverlies, dus hun komen in de counter, dus ik denk ik hou die counter eruit en ja, ik tik hem aan. Ik denk gewoon een professionele overtreding is niks aan de hand, gewoon een overtreding en dan klaar. Ja, ik schrok ervan dat hij in één keer rood pakt. Ik dacht eerst hij pakt geel, maar ongelooflijk, hij pakt gewoon rood. En dus moet Cambuur nog een jelwoorden verder met Zinjeman. Hier de vrije trap die er nog stier. Hij is van Essayas, belandt op de latten. Maar dit is echt een mooie vrije trap van Mark Diemers op de holle van Rozen. En dan zoen is deze Hemmen. Maatje die tiende. Het kind haast net mis, want hij zit op de doellijn. En toch wit Hemmen de bal er net in te krijgen. De kopbal van Rozen, de inzet van Hemmen. De keeper in de spagaat, maar hij houdt hem er wel uit. En zo bleef het 2-1 voor MVV. Dit is Labie, de linkervleugelverdediger die het oprukt. Laat de bal voor de van Smeets en Maiderjochter weet hij de 3-1 op het boer te krijgen. En de wedstrijd in Maastrichts vaardiel te beslissen. Het is een mooi schot, dat wel van Smeets. Cambuur verliest met 3-1. Het begint natuurlijk dramatisch aan de wedstrijd. Vol goede bedoelingen. Dingen aangegeven wat de dreiging bij hun is. En binnen 2 minuten uit zo'n moment ligt een 0-1 aan binnen. Ja, goed, als je dan met 1-0 al, of na 1 minuut al met 1-0 achter staat en al vrij snel valt die tweede achteraan. Ja, dat is gewoon, gewoon zwaar kloten en onterecht eigenlijk. Ja, het is gewoon veel te makkelijk en dat mag gewoon niet gebeuren. Maar toch gebeurt het en dus stiert Cambuur voor de tweede keer op Riegen met lege handen.